Maar alles komt goed. Nou, nog een jaar komt weer een liedje van me goed. We hebben er hard aan gewerkt en het heet Alles komt goed. Onze nieuwe single is voor het project Liedjes voor de Eeuwigheid 2. Dat is een project van het festival Nacht van het Limburgs Lied. Het bestaat 24 jaar dit jaar. En die vieren dat jubileum met een hommage aan Frans Pollux, de singer-songwriter. Allerlei artiesten uit Limburg mochten een bewerking maken of een liedje van Frans pakken en door hun eigen ding mee doen. Dwayne Horbach deed mee, Bartje Storken, maar ook de Herfsthanenband. Ik denk van ja, we pakken alleen een tekst van Frans en dan ga ik er zelf met Bart en Sjors, die jongens waarmee ik altijd werk, gewoon zelf een nieuw liedje maken. Dus eigenlijk, ik heb een beetje gekeken naar 24 jaar geleden en er zelf nu een beetje mee aan de slag gekomen. En alles komt goed. Eigenlijk was het snel beklonken en was het 1 + 1 is 3.